Het is tijd voor de documentaire van Jesper Buursink. Jesper, wil je er vooraf nog iets over vertellen? Of zeg je, ga maar meteen luisteren, dan spreken we hierna afloop. Volgens mij moet ik gewoon luisteren. Meteen luisteren. Ja, live luisteren. Luisteren. Gaan we dat doen. Hij heet Werkse. Maar je zei ook wel, ik ga zo in de liefdes gooien. Nee, gewoon gooien. Eindelijk weer eens bij mijn ouders langs in Enschede. We zitten samen in de huiskamer op de bank. Ja? Je moet je eerst even voorstellen. Gewoon even de namen wie jullie zijn. Mama is. Ik ben Joke Vrekkelman en ik ben de moeder van Jesper Buursink. Ik ben Benno Buursink, de vader van Jesper Buursink. Sinds enkele jaren ben ik freelancer of ZZP'er. En ik heb het altijd lastig gevonden als mensen op een feestje vroegen... En wat doe jij voor werk? En wat doe jij eigenlijk? Wat doe jij eigenlijk voor werk? Nooit durfde ik te zeggen dat ik freelancer was, omdat er allemaal vooroordelen aan bleef. Oh, dus eigenlijk ben je werkloos. Oh, dus de helft van de tijd heb je geen opdrachten. Ja, word eens volwassen. Dus eigenlijk doe je gewoon waar je zelf zin in hebt. Maar ik ben dan ook niet echt een freelancer met één richting. Ik doe alles wat op mijn pad komt, grijp ik aan. En meestal weet ik ook niet precies exact wat ik aan het doen ben. Want het verandert wel eens. Ik besloot het op mijn ouders te richten, want ja, die volgen me natuurlijk al jaren. En die weten vast wel precies wat ik doe. Ik was wel een beetje bang voor het antwoord. Of zij mijn werk, want zij zijn twee hardwerkende mensen. En of zij mijn werk als echt werk zouden zien. Ik ben met een documentaire bezig over werk, toch? Ja. En ik dacht, ik ga eens aan jullie vragen wat voor werk jullie denken dat ik doe. Je vertelt niet zoveel, dus dat weet ik niet precies. Ik weet wel wat. We weten wel wat. We weten dat je documentaires maakt. Je bent een paar keer bij de VPRO geweest, bijvoorbeeld. En ja, dat is wat ik weet. Ook dat je iets nog in Amsterdam met kunstenaars doet. Is dat helemaal fulltime werk, denk je? Nou, ik weet dat je kunstenaars begeleidt bij tentoonstellingen en dat soort dingen meer. En daarna natuurlijk volgens mij nog steeds wat met duiken, maar dat wil ik niet hardop zeggen. Echt, ja. Nou ja, datzelfde. En dan, jij hebt verschillende dingen gedaan, je weet het ook. Volgens mij weten zelfs mijn ouders niet precies wat ik doe. Ik bedoel, freelancer is ook maar een beetje een raar beroep. Ondanks de vrijheid die je zogenaamd hebt, is het een heel eenzaam beroep. Ik weet eigenlijk nooit wanneer ik precies geld heb of hoeveel geld ik heb. En doordat ik eigenlijk altijd vrij ben of eigenlijk altijd aan het werk ben, ben ik eigenlijk nooit vrij. Ik bedoel, ik heb geen weekend of zo, of verlofdagen of vrije dagen. Het werk wacht altijd. En hebben mensen met vaste banen dan niet eigenlijk gelijk met hun vooroordelen? Heb ik wel echt werk? Ik besloot eraan te gaan bij de mensen die naar mijn idee echte beroepen uitoefenen. En die ik dagelijks langs mijn kantoor, namelijk mijn huiskamer, zie bewegen. Hier zit ik dan altijd, achter deze ramen als ZZP'er, heel hard te werken. Dan zie ik twee grote containers omhoog gaan en het is dan Henny die dan de vuilnisweg had. En ik gewoon naar vooruit te zitten aan de containers. En Henny die zie ik dus altijd vanuit mijn raam. Dat is dus de vuilnisman. Ja, hij is een hele grote vent. In een rood fluoriserend uniform. En hij heeft altijd zo'n hele snelle skischool weer op. Rij een stukje mee met Henny op de vuilnistuk. Hey, je zit al lekker hoog hier, hè? Ja, echt lekker hoog. Mooi. Ben ik nog hard? 40 af. Ga ik weer even rijden. Ik heb bij de gemeente reiniging van Kim verteld al 25 jaar gezet, man. Dus. Jij bent mijn vaste vuilnisman eigenlijk. Kan ik dat zo zeggen? En ik zie jou heel vaak, omdat ik heel vaak thuis werk. Ja, doe het echt in werk. Dat is een beetje de vraag, want ik vind het werk wat jij doet. En die vind ik echte werk. Daar ben ik wel een beetje jaloers op of zo. Een beetje mijn werk, zeg maar. Ja, ik vind jou Ja? het grof, ja. Ja.
Maar het is wel heel goed werk. Dus vuil halen, je moet zo'n grof vuil bij met grof piepers. En ja, zo dat je dagtaak een beetje. Dan moet je wel zijn, af en toe denk ik, steeds techniek wat erbij doen. Ja, stel ook om zijn aas natuurlijk. Je moet een chauffeursdiploma halen, je moet je kraandiploma halen, een veiligheidscertificaat, je code 95, weet je, dat soort dingen. Dat is vroeger niet. Wat is nou het allerleukste van je werk? Wat mij het allerleukste werk is? Ja, dat je gewoon lekker buiten werkt, dat je gewoon met die te maken hebt en dat je gewoon lekker bezig bent. Dat vind ik leuk. En nogmaals, het is leuk werk. Ja. We doen met plezier, dat is heel belangrijk. Nee, dat is bijna jaloers van hoe vaak je zegt dat het leuk werk is. Ja. Ja, jaloers van, maakt niet uit of je werk doet. Als je met plezier in je werk gaat, dan is het heel fijn. Maar als je met motief aan je werk toe gaat, dan gaat het helemaal niet erbij doen. Ja, ik loop hier nu met iemand anders die ik altijd met elkaar zie, als ik aan het werk ben thuis. Namelijk de postbode. Ja, wat is jouw naam? Rudy. Rudy, ja. Rudy is mijn postbode. Het is een klein slak mannetje wat heel snel beweegt en altijd dat karretje vooruit aan het duwen is. Grote glimlach altijd op zijn gezicht. En hoe lang doe jij dit aan, dit werk? 11 jaar. En dit is je vaste buurt? Ja. Ja, we lopen intussen gewoon met elkaar bij mij door de straat. Wat is het leukste aan het werk? Die teamen, die ontmoetingen met die mensen, die ik al lang ken en die me dan elke dag zien als vrijer van de VRT of zoiets. Als je dan bijvoorbeeld bij de bakker binnenkomt en je krijgt dan een krentenbol of bij een café als een café. Heerlijk. Als je die mensen kent, is dat leuk. En wat is het minst leuke van je werk? Als het regent. En die hondenpoep op schoen, die vind ik ook, die valt me ook tegen. Als jij elke keer een kannetje slalom en moet door tegen, dat is niet leuk. Hoe denk je dat mijn dag eruit ziet? Nu? Geen idee. Nee, je past deels op je dochter en een deel ben je gewoon bezig met kunst, met kunstenaars, met die galerie die jullie hebben. Wat denk jij daarvan? Nou, hetzelfde. Ik durf daar niks over te zeggen. Ik denk dat jij heel veel verschillende dingen doet, maar het is mij niet altijd even duidelijk wat je doet en in welke vorm je het doet. Maar als je mij dan vraagt van, geef nou eens een dagindeling wat ik de hele dag doe, dat zou ik niet willen. Maar volgens mij ben je op één dag soms met meerdere projecten tegelijk bezig. Wat is de laatste ding die je bijvoorbeeld gedaan hebt? Nou, het laatste ding is dat je naar Rwanda bent geweest voor die reportage maken over die toneelgroep. En op persoon heb jij de reportage gemaakt over, omdat je denk ik tegenaan liep over die rare pestizakjes. En luisteren jullie die dan ook speciaal of niet? Ja, we hebben ernaar geluisterd. Wij waren op dat moment dat hij uitgezonden werd op vakantie, maar ik heb hem na de tijd En geluisterd en ik heb ja. hem ook nog op mijn Facebook gedeeld, zodat anderen ook nog kunnen luisteren. Ja, dat zijn voor mij de dingen waar je de laatste tijd bezig bent geweest. Maar ondertussen kun je ook al wel weer wat anders doen in Amsterdam. Dat ik gekeken. Wat vind je daarvan? Van mensen zoals mij, ZZP'ers, mensen die thuis werken, mensen die eigen baas, eigen onderneming spelen. Wat ik daarvan vind? Ja? Ja, wat vind ik van? Het is toch zo van, elke dag, kijk, ik heb een vast route. Maar jullie bijvoorbeeld elke keer wat anders. Dus je moet ook elke keer wat anders in zoeken van, dit is mijn dag of dit is mijn week en dit ga ik weer. Dus er zit heel veel voor na, denk ik wel, voorbereiding voor. Wat je gaat doen in die week, weet je wel. Ja, en je had het net even over die eenzaamheid, hè? Dat hebben wij overeenkomstig bij mij werken. En jij zit hier in je eentje, je haalt het wel eens op, je gooit het in de container op en dan kom je wel mensen tegen, maar eigenlijk zit je heel veel alleen in die club. Ja, ik heb natuurlijk altijd praten met de mensen natuurlijk, weet je wel. Maar als ik gestoord zit, je even een uurtje alleen, nou vind ik het lekker. Lekker vandaag, kom even kijken. Wat heb je hier? Als je gaat een kastje open. Als je goed erom kijkt. Oh, er liggen allemaal cd'tjes. Laatste Oh, je bent Engels. Engels ben ik al leren.
Why do you want to learn English? Nou, we gaan nu te veel Engels praten. Ik ben eerst spreken. Oké. Wat vind jij eigenlijk van het werk wat ik doe? Radio maken. Dat zou ik ook leuk vinden hoor. En dan ook zeg maar als ZZP, freelance. Ja, Ik ben heel weinig op de straat. ik vind dat niet heel. Kijk, Ja. ik heb ook maar 3 uurtjes per dag, dan ben ik ook klaar, dan heb ik ook vrij. Dus zoveel zit ik ook niet op de straat. Werken moet je, je moet je huis betalen. Dus, dat is een vaste baan, dus ik wil niks anders meer hebben. Nee, ik ben helemaal tevreden. Wat zal de postbode brengen vandaag? Oh. Goed nieuws of slecht nieuws? Oh, misschien is dat die roze envelop voor mij. Nee, ik denk deze dan. Incasso? Oh, het zou zomaar kunnen. Die is al ook weggereden of zo. Zouden jullie het werk willen doen wat ik doe? Denk je, Paul? Zou je dat willen doen? Nou ja, ik zit natuurlijk regelmatig hier bij Radio Enschede, laat ik zo maar zeggen, in de uitzending. En ik heb me daar wel eens, ja, ik vind het eigenlijk best leuk wat ze doen. En ik wil niet zeggen dat ik daar nu als eerste over nadenk om dat te gaan doen, maar het geeft je een stuk vrijheid. En je moet wel je eigen broek ophouden. Denken jullie dat ik veel geld verdien of niet? Nou, waar met veel geld verdienen is iets wat in jouw denken zit. Maar dat zit ook niet echt in onze familie. Ik denk dat jij leuk vindt. Wat dacht je dat ik zou worden? Later, toen ik klein was. Ja, eigenlijk niet. We hebben nooit echt verwachtingen gehad. We hebben alleen gehoord dat je je eigen weg zo vinden, dat je gelukkig bent. Ja. Dat is het belangrijkste. En dat is voor mij waar je mee voor bezig jezelf bent. kunt zorgen. Ja. En dat is wel Ja. En niet dat je bij ons op de stoel staat van, ik heb je nog 100 euro. Nee, je redt jezelf, je hebt plezier in datgene wat je doet en je doet het met enthousiasme. Zijn jullie nou ook trots of zo op wat ik doe? Ja, dat ben ik wel. Ja, elk Ik ben stukje. wel trots op Ja. wat je doet. Hè, want ik vind het juist eigenlijk wel beter dan dat je gewoon een vaste baan ergens hebt en waar je dingen doet die van je verwacht wordt. Je bent gewoon, je neemt initiatief om van alles te doen en dat lukt vaak ook nog. En ja, ik ben er wel heel trots op wat je allemaal doet. Ik ben trots op dat je uiteindelijk van mij naar een stuk of 10 keer vragen bij de vroege vogels daar toch ben binnengedrongen. Met de uitzending over dat place. Nou, dat vind ik leuk. VPRO heb je Jij maar. hebt fanatiek was. Ja, ik heb fanatiek. En wat doe jij? Nou, niet precies. Maar eigenlijk doordat ik het niet precies weet, wat ik precies doe, nou bijvoorbeeld echt alleen radio maken ben, dan staan alle mogelijkheden altijd open. Dat is ook eigenlijk wel fijn. Vandaag en morgen ben ik nog radio maken. Ik kom niet heel veel buiten, dan ontmoet ik niet heel veel mensen, omdat ik de hele dag zit te monteren. Maar volgend jaar ben ik misschien wel weer een maritiem archeoloog, wie weet. Maar ik weet in ieder geval wel dat wat ik ook doe, dan ik radio maken ben in Veldersman of postbode, dat mijn ouders trots op me zullen zijn. Maar ja, dat is misschien ook wel een beetje de eigen aan mijn ouders. Dus als jullie aan mij vragen volgende keer op een feestje, wat doe je? Dan zeg ik ben freelance radiomaker. Ja, dat klinkt ook eigenlijk wel goed toch? Freelance radio. Ja, dat komt niet door mij. Bij mij doet het niet bewust. Alsjeblieft. Dankjewel. Hey, post. Wat fijn, van de bloedbank en de reclamefolder. Dankjewel Rudy, voor de zorgen. En ja, werk ze. Stop, geniet van de zon. Zal ik doen? Kijk, ja, dank. Doei. Werk Sandy. Dankjewel even voor het meerijden. Hoi. Zo, en nu snel mijn huisje en monteren. Kom maar even bij, Christen.
Vond je het, vond je het was het moeilijk om hier een documentaire over te maken? Nee, ik had echt wel na Tjitske vroeg het. En ik had eigenlijk helemaal niet goed de context voor. Dus ik moest gelijk van, ik ga gewoon op mijn eigen werk doen, over freelance. Want ik vind, ja, ik heb dat nog steeds wel moeite mee wat ik dan precies doe, zoals het ook lijkt met het documentaire. En ik had eigenlijk heel snel het idee van, ik moet echt mensen die echt werk doen, moet ik opzoeken en mijn ouders interviewen. Die weten wat ik doe, dacht ik, te denken. Ja, en je was wel zenuwachtig naar je ouders gaan, vertelde ik van tevoren. Ja, ik was wel benieuwd wat ze daarvan vonden. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat meneer en mevrouw Buursma... Dat wilden ze niet, hè? Dan gaat hij de Twents antwoorden. Dat had hij ook gezegd. Wat ben de Twents? Maar wie moet ik zijn? Wat was de vraag? Nou, wat u ervan vond. Van de vraag die Jesper over... Ja, eerst dat hij aankwam met de vraag wat vind je. Ja, god, ik moest er even over nadenken. Zo van ja, wat doe je? Maar op zich vond ik het ook wel leuk, want we zien hem natuurlijk niet zo heel vaak. Nou. En aanzienlijk minder als de andere twee. En maar die wonen ook wat dichterbij als hij, dus dat is ook wel begrijpelijk. Eén straat verder, hè, allebei. Ja, zo is straks verder van ons. Maar ja, we hebben ze altijd vrijgelaten in het doen en laten van mezelf. Zolang ze me niet bij mij op bezoek staan met ik moet wat eten, heb je nog 100 euro? Dan zeg ik nee, maar je kunt rustig mee eten. En we hebben ze daarin vrijgelaten. Ik weet nog hoe dat Jesper kwam van de universiteit. Ja. Toen zei hij van, ik wil een wereldreis maken. Hebben jullie geld? Nee. Heb ik geld gevraagd? Ja. Ja. We hebben gezegd, als je een wereldreis wil maken, dan ga je eerst een half jaar werken. Om je geld te verdienen, om die wereldreis te maken. Die wereldreis is er eigenlijk nooit van gekomen. Er was maar één land dat hem trok. Wat wij überhaupt niet kennen, Benin. Nooit van gehoord. En daar is hij ook eigenlijk weer aan het werk gegaan. In die zin, hij is daar op een school gaan werken. Dus wat dat betreft weet hij wel wat werken is. Maar verder hebben we altijd de kinderen vrijgelaten met wat ze zelf mooi vinden als ze er maar lol aan hebben. Ze moeten fluiten naar het werk gaan en fluiten weer thuis komen. Dat is niet altijd zo, hè? Ja, maar jij hebt wel plezier in alles wat je doet. Ja, is het zo? Nee, niet altijd. Maar... Ja, ik zat net te denken, de postbode zei dat het nadeel van zijn werk was de regen en de hondenpoep. Ja, die twee mannen die waren, maar dat was ook een beetje toeval. Die waren zo ontzettend blij met het werk wat ze deden. Wat ze eigenlijk allebei al 30 jaar deden. Dag in dag uit hetzelfde rondje door de buurt en op de truck hetzelfde rondje. Ja, maar wat is jouw hondenpoep in je leven? Jeetje, mijn hondenpoep, dat zijn heel veel dingen denk ik. Ik denk heel veel, hoe heet dat, eindredacteuren vaak. Eindredacteuren? Ja. Die bij de montage, die zeggen van ja, ik ben er, maar dan toch helemaal niet. Of, nee, maar jullie waren nog heel mild. Ik moest natuurlijk hermonteren. Zo'n ding ontstaat nooit in één keer. Dat is altijd zo. Er zitten heel veel radiomakers, die weten dat volgens mij wel. Maar jullie zijn niet de hondenpoep, denk ik hoor. Nee, jullie niet. Even denken, er is vast wel andere hondenpoep. Moet ik even over nadenken, weet ik niet. Nee. BTW aangifte doen, ja, maar dan moet je gewoon een goede, goedkope account nemen. Ik heb er nog eentje. Met een verzamelaar van Beatles plaatjes. Zo het structureren van je dag. Is dat een probleem? Ik zit soms een halve dag in mijn pyjama te monteren. Ik weet niet of dat... Ja, maar volgens mij, wat ik al zei, je bent altijd vrij of je bent altijd aan het werk. Volgens mij kennen heel veel mensen dat wel, denk ik hier. En als je het vrij bent, moet je eigenlijk aan het werk. En als je aan het werk bent, heb je zoiets van, nu mag ik wel vrij. Maar als je dan weer vrij bent, dan heb je weer zoiets van, eigenlijk moet ik nu weer aan het werk. Maar misschien ben ik zo neurotisch daarin, of zo, met het set van, dat ik s'avonds en 's ochtends en in het weekend, en dat ik altijd eigenlijk tussendoor, dat ik mijn kind op zit te passen. En dat ik dan tussendoor stiekem wel even wat dingen doe en zo. Is dat erg? Is dat een probleem? Vind ik wel kut, ja. Ik heb wel structuur eigenlijk nodig. En ik heb liefst dat iemand mij de structuur oplegt. Zo'n rondje lopen, de postbode, vaste adresjes. Er zit gewoon structuur in. Ik heb totaal geen structuur. Ik bedoel, dat mijn vader zegt, dan moet ik dat ook duiken, maar dat klopt ook een beetje. Want ik duik ook, maar dat doe ik ook voor werk, probeer ik dat te doen. Maar het is allemaal bij mij zo structuurloos. Maar als je heel veel mensen, radiomakers en met geluiden en archief en zo. En die hebben volgens mij, ik heb het gevoel, het gras is altijd goed aan de andere kant. Of zo, bij al mijn buren. Maar volgens mij heeft iedereen dat hoor. En ik ben altijd jaloers op dat dan al die mensen zo doelgericht
gefocust, ambitieus één pad inslaan of zo. Dat heb ik niet. Nou, denk ik, weet ik niet. Misschien nu wel. Misschien is dit de start weer van radio maken. Nee, ik maak er nog steeds heel veel radio. Heeft de therapeutische werkdeur dan meteen? Ja, dit is een aanbieding van radio maken. Zodat je geconfronteerd wordt met je collega's meteen. Wat een kut, ik denk. Jezus. En hoe was het om dat hier live te horen voor het publiek? Dat is ook niet gewoon natuurlijk. Dat was ook natuurlijk eerder hier, maar ik ben blij dat ik daar zit en niet daartussen of zo. Dus ik zie ze niet. Ja, het is wel kut, want je hoopt van, je monteert het en je denkt van, daar zit een lach. En je voelt volgens mij wel ergens dat er een glimlach trekt op die monden in de zaal, maar ik zie dat niet. Je hoopt dan toch dat er reacties zijn op bepaalde momenten. Het raar is dat dan op momenten dat je niet verwacht dat mensen reageren. Dus dat had je niet verwacht? Wat mijn ouders dan zeiden, bepaalde dingen, dat ik dacht van, daar gaan ze op reageren. Of die films van de postcode. Maar dat mensen juist reageren of lachten op momenten dat ik het helemaal zelf helemaal niet verwacht had. Dus dat, ja. Ja, ik vind het wel confronterend, ja. Vind je het niet? Zijn het toch echt vrienden mee? Ja, ze luisteren toch naar jullie. Je hebt ook een praatje voorbereid, dus dan moet je het ook brengen en dan hoop je dat ook ergens een lachen of erop gereageerd wordt. Ik vind het wel eng, maar ja, het is anders dan theater of zo, waar je meteen een publiek hebt. Eigenlijk is het wel leuk. Ik vind deze luisteravond hartstikke leuk. Ik vind het leuk dat het gebeurt. Nou, hartstikke fijn. Het thema van die hele maand hier, arbeid van de toekomst. Ben jij zelf een soort exemplaar voor hoe werk er in de toekomst uit gaat zien? Ik doe wel heel veel niks inderdaad. Dus dat gaat over dat werken en zoveel mogelijk niks doen. Misschien is de toekomst dat iedereen zegt dat je heel veel geld moet verdienen of zo. Voor mij ik heb het gevoel dat je met zoveel geld nodig hebt om te overleven. Dus je kunt zoveel werken dat je net die dingen kunt betalen of zo. En daarnaast kun je van allerlei andere leuke dingen doen die misschien ook wel weer werk opleveren. Dus ik hoop niet dat één, volgens mij hoef je niet één pad te kiezen. Dat hoop ik. Ja, ik weet niet, ik weet niet of mensen hier allemaal andere dingen, alleen maar radio maken of naar luisteravonden gaan en dat het hun werk is. Maar... Veel freelancers, of niet? Herkennen jullie dan, of niet, in dit? Ja? Op feestjes? Dat je dan, ik vind het altijd een ontzettend kutvraag altijd. Dat was bij die vorige van Maartje was het ook al. Ja, maar wat doe je? Ja, maar jij hebt echt je website waar 100.000 bezoekers per maand op komen. Ja? Dat valt van mij? Nou, dat weet ik niet. Maar dus, ik vind het altijd een heel lastige vraag nog steeds. Maar dat komt misschien omdat ik wil het niet echt me binden aan één. Ik wil het niet één beroepsgroep zijn of zo. Menselaar of radio maken. Want dan beperk ik mezelf om andere dingen te doen. En die andere dingen kunnen ook net zo leuk zijn. Misschien nog wel leuker. Ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik wil. Misschien is dat het lastig. Heb je er wel een goede vorm voor gevonden, toch? Als maker van iets. Als maker van iets? Is dat nou mijn nieuwe werk? Wat doe jij? Ik ben maker van iets. Mysterieus. Er past alles in. Ja. Ik snap het niet helemaal, maar ik snap het niet. Ja. Ik ben maker van iets. En er is nog iets van jou te horen vanavond? Mag je reclame maken? Ja, ik mag reclame maken. Dus, voor de nachtvogels, nachtbeesten onder ons, is om 3:00 vannacht is exclusieve première van een andere radiodocumentaire van mij, waar mijn vader nog vertelde, mijn moeder, die in Rwanda gemaakt is. En het gaat over een genocidewetenschapper die verdwaalt in een soort abstract danstheater, internationaal danstheaterstuk met Rwandezen en Ivorianen. Iets heel anders. Om 3:00 vannacht op Radio 1 bij de Nacht van het Goede Leven. Van Ali Verlier. Dus luisteren of anders daarna even op de podcast. Die radiodocumentaire was zo kut om te maken. Was echt de moeilijkste radiodocumentaire ever. En daarom heb ik waarschijnlijk een foto-animatie collage achter iets aan gekoppeld. En die komt iets later. Dus als je luistert, je denkt van godverdomme, wat gaat dit over? Sorry. Jezus, wat gaat dit over? Dan kun je een paar dagen later zit die animatie erover bij en kun je er naar kijken. Dat mag helemaal niet als radiomaker, maar dat doe ik toch. Ja.
Goed, dankjewel Jesper Buursing. Ja, dank jullie wel. We moeten nog meer